je gauw naar dit verhaal. Janna Joe is kiepster. Janna Joe en Tomke zitten in een roente bij juf Klaske. Juf Klaske vreegt: en letter, als je hem grut binnen. Wat wil je hem dan worden? Waar wil dat vertellen? Do, Pieter? Ik wil vrachtwagenchauffeur, juf. En dan geef ik mijn huisheid mee. En ik wil dokter worden. Dan ken ik uw beppe beter maatje. En Kees, die wil Boor. worden. En Trienke? Juf, correct als juf Klaske. Maar Jochem Nou, ik weet het nog net. en Do, Tomke. Wat wil Sto worden? Ik word brandwacht, man. Met een hele grote spuitauto. En dan zet ik de sirene aan. En dan spuit ik met de slangen gouden brand uit. Oeh, nou dat lijkt me heel geweldig, Tomke. Janna Joe, ja, waar had hij nog net jet? Wat was Sto? Ik wil letter kiepster. Voetbalkiepster. En dan kom ik op een televisie. En dan word ik echt heel beroemd. Oh, dat kan toch helemaal net. Focus, die kan geen keeper worden. Oh, weer. Ik had zelfs op een televisie zien. Janna Joe had gelijk, jongens. Famkes, die voetbal je ek. Nou, die worden zelfs kampioen. Ik vind het geweldig, Janna Joe. Maar ja, dan was nog wel een hele protte oefenje, hè? Zullen wij haar oorsvast een beetje helpen? Ja. Oh, ja. Juf Klaske giet mij de baan naar Boetenta. Ze helpt een bal uit het hokje en 2 oranje pion. Ben die ding voor juf? Die 2 pion, nou, dat ben de doelpjelm, Tomke. Zo, ik zet ze een eindje uit elkaar. En daar moet hij hem de bal tussen koppen. Oh. Maar waar is dan de penaltystip, juf? Ja, dat was zeker wel vaker naar voetbalsjoen, Tomke. Ja. Nou, wacht je. De penaltystip. Juf Klaske doet een paar stappen. Nou, die ken je wel. Ze zet mij kriet een stip in het gas. Nou, kom maar, Janne Joe. Ga maar tussen de pionnen staan. Oké. En nou mij je allebei ombar op het doel skoppen. Waar wil eerst? Ik, juf. Ja, ik. Ho, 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 ho. Net alle jaar tegelijk. Nou, Janna Joe, do bist de kiepster. Waar mij eerst zitten? Tomke, want hij is mijn vriendje. Oh, yes! Juf Klaske leidt de bal op een stip. Ze helpt een fluitje uit de boezewaai. Bist klaar, Tomke? Ja. Ja? Is de kiepster klaar? Ja. Mooi. Als ik fluitje, dan skopt Tomke de bal op een goal. 1, 2, 3. Tomke neemt een oorloop en skopt de bal de loft in. Oh, mis, Poes. Nou. Mis. Die bal is nice, Tomke. Nog een keer. Oké. Maar nou knal ik die bal erin, Janna Joe. Tomke neemt weer een oorloop. Hij shot even naar de kiepster en dan schittert de bal tussen de pion. Janna Joe ploft poppen op een bal. Hemmers! Ik hou hem! Nou. Ik hou hem! Ik hou hem! Du bist werkelijk een geweldige kiepster, Janna Joe. Nou mij de orenbandjes. Trienke, nou doe maar. Trienke skopt heel hut. Janna Joe kan hem net houden. De bal gaat tussen de pionnen terug. Ja. Allebei mij een paar keer op Janna Joe zitten. En Janna Joe kan ze net al jij pakken. Oh ja. Maar wel een boel. Oeh. Juf Klaske, moet ik een keer zitten? Oh ja, ja, atoe, juf, zitten. Ja, juf. Ja, doe je. Ja, juf, Doe je, moet ik een keer Klaske. zitten. Nee. Ik ga geen voetbalschoenen hoor, jongens. Mijn sokken hegen hakken zitten, dat ken ik net, Jer. Oh,
Oh, juf doet net. Juf is een bange schieter. Een bange schieter? Oh, nee, dat ben ik net. Juf ken het net. Ik zal je eens even wat sjel letten. Stjit de kiepsterkleer. Ja. Juf Klaske leidt de bal tel. Dan fluit ze voor haarzelf. Ze neemt een onloop op haar eigen hakken en shit. Maar wat is dat nou? Haar skoeg vlucht uit. Rjocht op het doelta. Janne Joe springt omheen en griept sa de skoeg uit de lucht. Ja, ik heb hem. De bal giet 4 naast het doel. Ik heb hem, juf. Oh, joepie. Geweldig, Janne Joe. Yes. Slap van leidje. Yes. En wat zei juf Klaske? Janna Joe, do bist weer de beste kiepster van de hele wereld. En nou, je klappen. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de tonkuitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.